Ja, ik ben er wel van geschrokken, ja. We hebben als Partij van de Arbeid al een paar keer over het onderwerp maatschappelijk verantwoord ondernemen op de agenda gezet. En we vinden het gewoon van belang dat ook in deze bouwwerken van de provincie, dat we daar gewoon goed werkgeverschap moeten betuigen. En ja, dit lijkt me geen goed werkgeverschap als dit berichtgeving klopt. Partij van de Arbeid is zelfs ik collegepartij. Het is Jim College dat hier verantwoordelijk voor is. Vinden jou dat ik sta? Ja, natuurlijk is het ons college, maar wij zijn statenleden en de staten moeten dit college controleren. En op het moment dat er iets niet goed is of wij zijn daar verantwoordelijk voor, of het college is daar verantwoordelijk voor, ja, dan moet het college daarop aangesproken worden. En vandaar ook dat we vragen hebben gesteld aan de verantwoordelijk gedeputeerde, zo van klopt dit nou? En als het klopt, wat gaat u daaraan doen? Kijk, de primaire verantwoordelijkheid, laten we dat wel even helder maken, ligt natuurlijk bij de bouwers zelf als dit klopt. Ik vind dat het uitgesloten moet worden dat het echt zou kunnen. En mocht het zo zijn dat er echt regels zijn overtreden in ons aanbestedingsbeleid, dan moeten bouwers daarop aangesproken worden. Op het moment dat dit in de mazen van ons aanbestedingsbeleid zit, moet het aanbestedingsbeleid daarop worden aangepast. Ja. Maar het moet er gewoon niet voor kunnen komen. En als het Wolsa is, dan moet dat consequenties zijn? Als het wel zo is, vind ik dat GS de bouwers daarop moet aanspreken. Ja, dan moeten ze dat absoluut doen, ja. Want ik vind het eerlijk gezegd niet kunnen. Nee. Ben je toch verrast, dit bericht? Ja, verrast. Kijk, ik ga ervan uit dat op het moment dat wij als provincie afspraken maken met dit soort ondernemingen, dat dit gewoon niet voorkomt. Dat is ook de reden van, dat is niet alleen bij de provincie zo, maar dat is ook in het Rijk zo. Onze minister Asscher heeft daar ook een aantal opmerkingen over gemaakt in het verleden. Ondernemers moeten gewoon zich bewust zijn dat ze dit soort dingen niet moeten doen. Het leidt tot oneerlijke concurrentie, het leidt tot valse gezichten. Dit moeten we gewoon niet doen. Het leidt ook tot tweederangs burgers. Dus ja, dit moeten we niet, dit willen we niet en dit moet je gewoon uitpannen. En daarbij herinner je nog het risico dat Frieske bouwvakkers geen kongers maaitje omdat boetelanders goedkoper zijn. Op het moment dat je een oneerlijke concurrentiepositie ten opzichte van elkaar gaat krijgen, krijg je dit. En ja, dat is fnuikend en dat is niet goed voor onze eigen werkgelegenheid in Friesland. Maar dat is ook niet goed voor de verhoudingen. Dat moet je dus gewoon niet willen. En dat is eigenlijk de reden van waarom we daar ook gelijk vragen over gesteld hebben. Van het zou toch niet zo mogen zijn dat het ook in Friesland gebeurt. Vandaar de vragen. En natuurlijk, van op het moment dat die eerlijke concurrentiepositie is, dan komen natuurlijk gewoon Friesen aan het werk. En dat moet ook. Heeft ik het idee dat het provinciale inkeep- en onstegingsbeleid onpast worden moet? Dat zei ik net ook al. Ik weet het niet zeker. Ik weet niet of er echt een fout ligt in dat beleid zelf, of dat gewoon in dit geval, als het zo is, en daar ga ik wel vanuit op dit ogenblik, dat gewoon de aannemer hier gewoon bewust misbruik maakt van de situatie. Dat weet ik niet. Dus als wij iets kunnen doen in ons aanbestedingsbeleid om dat te voorkomen, dan zullen we dat absoluut gaan doen. De eerste reactie van de ondernemer wie van elke nie in Nederland moet een horen om de bouw-CO. Dat moeten wij zelfs, maar dat moeten uw ondernemers, moeten dat ik. Ja, maar hij blijft wel verantwoordelijk ook voor zijn onderaannemers. Dus als het ergens iets gebeurt met de onderaannemers, dan is hij daar moet hij daar toch toezicht op houden. Kijk, net zo goed als ik het college daarop aanspreekt als de partij die formeel aan die aannemer de gunning geeft, dus de opdracht geeft, moet de hoofdaannemer zijn onderaannemers natuurlijk in de klauw houden. En als de berichtgeving hier klopt, dan is in dit geval dat niet het geval en mag de hoofdaannemer daar absoluut wel op aangesproken worden, mijns inziens. En deputaire Sietske Poepjes als verantwoordelijk bestuurder als verantwoordelijk opdrachthouder? Ik vind wel dat GS op dit ogenblik wat moet doen. Ze zullen in ieder geval zich moeten afvragen van klopt dit nou, dit bericht? En als het klopt, dan vind ik wel dat GS en gedeputeerde Poepjes natuurlijk op de eerste plaats de aannemer daarvoor wel aansprakelijk moet houden. En ook moet dwingen dat de aannemer dit gaat voorkomen, ja.